3, 2, 1. Bravo! Nog een keer? Ik denk 3, te lachen omdat Elva. ik niet klap. 2, 1. Bravo! Heb je de boer gehoord? Wat heb je nu gedaan? Ik ben nog heel lang. Eloa, wat heb je nu gedaan? Nog een bord voor in de grond. Dan moet je nog ook. Die mayo is van Met een hier is die. Maar mijn mama zie je niet. Maar hier. Maar kijk.